Wat is rejection sensitivity? Ofwel, wat is afwijzingsgevoeligheid? Heel veel mensen hebben er wel eens last van. Maar veel hoogsensitieve personen die bevinden zich vaak in een soort van houtgreep van hun eigen afwijzingsgevoeligheid. En denken dan dat dat veroorzaakt wordt door hun hoogsensitiviteit. Nee, het is heel belangrijk om onderscheid te maken. Want afwijzingsgevoeligheid is heel wat anders. Wat gebeurt er dan met je? Je bent eigenlijk steeds bezig in je hoofd met maar één vraag. Namelijk, vind jij dat ik het goed doe? Vind jij mij oké? Voldoe ik aan jouw verwachtingen? In plaats van dat je in je eigen kracht staat, met eigen zelfvertrouwen, goed bij jezelf bent en kunt denken, hey, vind ik jou oké? Pas jij bij mij? Heb ik een klik met jou? Dat zijn veel gezondere vragen, want daarmee ga je gewoon gezondere relaties aan met mensen. Rejection sensitivity heeft 2 triggers. En de eerste is dat je heel erg bang bent dat je het niet goed doet. Dat je bang bent om fouten te maken. Dat je bang bent om niet aan de verwachtingen te voldoen van de ander. De tweede trigger is dat je je afvraagt, hoor ik er wel bij? En dat je bang bent dat dat niet het geval is. Je bent bang dat je niet aardig wordt gevonden, dat jij niet oké bent zoals je bent en dat je niet geaccepteerd wordt. De gevolgen hiervan zijn dat je eigenlijk continu met je blikveld op het grondgebied van de ander gericht bent. Je bent continu bezig met wat deze persoon doet. En wat je dan graag wil, om dat nare gevoel van afwijzing, namelijk de angst of de schaamte of het schuldgevoel of de frustratie dat jij het misschien niet goed doet of dat je er niet bij hoort, niet hoeft te voelen. En dan ben je continu op zoek naar erkenning, naar begrip, naar waardering, naar gezien worden, naar gehoord worden en naar begrip. En op het moment dat deze persoon dat niet geeft, word jij geconfronteerd met de nare gevoelens van jouw eigen lage eigenwaarde, veroorzaakt door rejection sensitivity. Maar je hebt natuurlijk helemaal geen zeggenschap over het gedrag van iemand anders en wat hij jou wel of niet geeft. En dat is onverdraagzaam. Dus wat doe je? Je gaat jezelf suf pleasen, je gaat het proberen perfect te doen. Je wil de controle, de touwtjes in handen. Je begint te mopperen op een ander als hij dat allemaal niet geeft. Je houdt je sterk, je maakt je groter dan dat je bent. Kortom, je past je helemaal aan om dat nare gevoel van afwijzing of de angst om het niet goed te doen niet te hoeven voelen. De oorzaken van rejection sensitivity die zijn verschillend, maar de belangrijkste is trauma. Een trauma door een heftige gebeurtenis, maar meestal zijn het ook trauma's die heel geleidelijk zijn ontstaan. En dat noemen we een ontwikkelingstrauma. En die ontstaat doordat jouw ouders om wat voor reden dan ook mogelijkerwijs niet in staat zijn geweest om exact te geven dat wat jij nodig had in een bepaalde leeftijd. Of dat je meerdere keren opmerkingen hebt gehad over bijvoorbeeld je gevoeligheid, waardoor je bent gaan geloven dat jij niet oké bent. En de werking van het hoogsensitieve brein en met name de diepgaande informatieverwerking, die helpt dan niet erg mee om de rejection sensitivity A te herkennen of B daar iets aan te doen. Wat heb je te leren? Nou, wat je te leren hebt is om de focus meer op je eigen grondgebied te krijgen. Dus meer op dit gebied, namelijk jouw eigen grond. Wat zijn jouw basiswaarden? Wat zijn jouw grondwaarden? Wat maakt dat jij je inzet voor bepaalde zaken die je belangrijk vindt? Het gaat over je eigen behoeftes herkennen. Wat wil ik? Wat voel ik? Waar heb ik behoefte aan? En het gaat over wat jou blij maakt, wat jou voldoening geeft, wat jou zingeving geeft. Dus wat zijn jouw kwalitatieve prikkels? Wanneer heb jij ontspanning nodig en wanneer heb jij actie nodig?
Op het moment dat je dat zelfbewustzijn weet te realiseren, dan gaat de focus veel meer naar jou en kun jij veel meer nadenken over, goh, vind ik jou oké? En als hier iemand iets doet wat jij niet oké vindt, dan kan je desondanks dat toch aan de slag met alle zaken die jij belangrijk vindt.